viel ons op dat u staat terwijl u vaart. En dat mag niet. Even de puntjes op de i, maar het blijft bij een waarschuwing. Toch hebben agenten Wesley Reinders en Richard Lap gewoon hun digitale bonnenboekje bij zich vanmiddag. Ook al delen hun collega's van de landelijke politie geen boetes uit. Maar zij zijn van eenheid Zevenaar, dus... Er zijn toch regels en die moeten gehandhaafd worden en daar zijn wij voor. Dus varen ze de Bieland bij Tolkamer over om bootjes te controleren. Kost me maar bitte langzij. Zo, goedendag. Goedendag. Ze lijken zo onschuldig, maar deze Duitse familie blijkt heel wat fout te doen. In willekeurige volgorde. Te hard varen, varen met een band, geen papieren, te weinig zwemvesten aan boord. En het belangrijkst, geen dodemanskoord. Een beveiliging voor als de schipper overboord valt. Ja, voor een snelle motorboot. Moest man haam. Eerlijk? Ja, eerlijk. En dus is het hop naar de kant, want varen zonder dodemanskoord is link. Als er iets met de schipper gebeurt, die valt om of die valt van boord, of wat voor reden dan ook, en die boot gaat maar door. Ja, dat wil je niet weten. Dan heb je een ongeleid projectiel op het water en dan zijn de gevolgen niet te overzien. En dus volgt er een prent, €230, alleen voor het dodemanskoord. De rest wordt niet bestraft. Ons doel is dat het veiliger wordt op het water en niet om bekeuringen uit te schrijven. Want als wij als het geen zin hebben om bekeuring uit te schrijven, dan hoef je het ook niet te doen, lijkt mij. Nu hebben ze misschien nog een beetje een leuke vakantie. Nou, ze één won en ik denk dat dat beter is dan dat ze er drie krijgen. Ja. Tja, een leuk begin van de vakantie is het niet, maar het had erger kunnen zijn.